stekspel van Geleen. Dat is de kogel, dat is de kogel. Ik heb nog 4 minuten naar Nederland met leeg te rijden. Jongens, vurig van de kwakkerte. Ik wil jullie eerst bedanken dat we van de naar de beurt zijn. We veren moeten om 8 uur echt terug zijn over een activiteit die ons op de deur hebben. Maar veren zijn natuurlijk toch gekomen om de hoogheden jeugd te feliciteren. Prinses Anne is het daar. Ja. Ik heb die allemaal opgeschreven, ik heb de bril niet op. De oudprins jeugdprins Nigel, zijn koor. De nieuwe prins Dien en Ron met zijn jubileum natuurlijk. Verens Fokkerte hebben we ons natuurlijk als jeugdprinses. De jeugdprinses Livia en onze nieuwe prins Charlie. Ja, dan ga ik niet eens beginnen natuurlijk met de prinses natuurlijk. Want dat is een unieke waar we gelezen hebben. Maar Loes en Verens Fokkerte zijn er al een beetje aan gewend natuurlijk. Want die connecties heb je hier ook in Erbing natuurlijk. In de Beekse hebben we al 2% gehad. Die was zo niet, maar we zijn er wel al een beetje aan gewend. Ja. En dan, ja natuurlijk. Ik ken die van de sporten en Rico. Vooral ik probeer de wielen aan te doen. Het is mij niet gelukt tegen ik luiig. Maar ja, dan mag de praat indrukken. Van weten wie, dan ben ik hem natuurlijk. Ja. De man, heringprinses geweest. En de zoon, de broertje, is jeugdprins geweest in 2019. Dat is een echte carnavalsfamilie. Wie kent ze beter hebben als eerste prinses hier in de Gelense. En dan zo'n schoon prinses ook erop. Dan kom ik meteen oordelen. Ik laat Charlie meteen de medaille van ons oordelen. Zijn eigen ontworpen medaille. Frank Geleden brengt goed. Frank het brengt goed. En dan natuurlijk de jeugdprins die ook goed geholpen. Normaal best altijd volgens mij na de receptie wordt het altijd geleden of niet? En nu heb je 2 prinsen, dus schon 2 jeugdprinsjes. Maar dit jaar gaat regeren, dat is Dien. En Dien is een echte ook carnavals, moet ik zeggen, eigenlijk in de verenigingsman heb ik gelezen. Want de man van hem is ook bij de Dans Marieke zomer het flink geoefend. En ze is nu ook weer een beetje ondersteunen, die hadden we ook een beetje met. Maar ik heb ook gezien, ze heeft voetbal-DLG. En er zitten ook een aantal leden van de familie die gewoon er ook met. Dus ook eigenlijk in de verenigingsmannen. En die hebben voor de toekomst natuurlijk nodig. Ik ga ons jeugdprinses mogen om de medaille van de jeugd te overhandigen aan de prins Dien. Krijg ik goed? En dan lief maar even Sean, want natuurlijk, wat de prins van vorig jaar, de Sean Nigel, die kreeg natuurlijk ook de kleine medaille van ons. Dank goed. Ja, en dan een man, dat mogen we niet vergeten natuurlijk, Ron ons één keer 11 jaar. Ik moet niet eerlijk zeggen, we hebben de paar man van de jury die bij 1 keer 11 jaar is bij ons al aan de kleine medaille.
En daarna is er de grote medaille. Maar als president moet ik zeggen, Jukka, als president zijn we hebben besloten om ik ook die grote medaille van de kwart te gaan overhandigen. Pak het nog even goed. En wat ik heb gezien, de beste iedereen dit jaar. Want ik zorg bij de showfotten. Over een voorzitter of president die jubileum werd. En bij de Ulen is Peter Riekenvoort is ook het jubileum. Dus misschien heb je dat afgesproken, ik weet het niet. Ik kan het niet langer maken in de 4 minuten van mij zo. Ik kan in de hele schone allemaal toewensen en de congeleren. De schone optocht en die gaat goed weer. Wakkerte, alaaf, congeleren, alaaf. En de vaste avond, alaaf. Ja, Matt, hartstikke bedankt voor dit zo'n heurt en voor het decoreren van onze prinsen en prinses. We komen natuurlijk volgende week volgens mij bij jullie op de receptie. Dan zullen we euch prinses en prins ook decoreren. En dan zien we ons aan het einde voor zullen gooien. En ik wens u ook een fijne vastelavond en tot volgende week. Het schoonste stuk spel van je leven, dat is de kool, dat is de kool.